Alright, level 10. Go in. Hoe is het beeld? Wat heb ik gedaan? Ah, dat is zo. Ja. Nee, het zal moeten. Nee. Oep. Oep. Nou, dat gebeurt. Gewoon water. En dat dan. Aha. Ik weet niet waarin. Waarin, jongens? Breng je weer meer, man. Weet je wat te doen is hier, man? Ik vind het wel. Hallo. Hoi. Kut. Ja, als een backstation best to do it. Dus het gaat. En je deuken. Even wachten hier.
Nee, meid. Laten we nu het vallen, we hebben nu het bezig. Hierop verstaan. Met deze schuur, ja. Nee. Dat is natuurlijk om terug te komen. Ja. Zie ik thuis wel. Aha. En in elk geval flares gevonden. Ja, even kijken hoor, even, ja.
Schiet het ding in de kant. Dat is in de sleutel. No. Moet hij even liggen. Aha. Goed dat hij zo rap kan zwemmen, hè? Oh, sorry. Termkey. Kan deze zien? Joep. Aha.
Een lange paard helemaal. Niet goed te groot. Gaan we weer inzetten. Nou, is het gezegeld door. Fucking dekens. Dit is ook geen klaas. Hoe ik man. Eerlijk dan. Domme is nog dat ik wat heb. Aha. Nee. Nou, nou dan. Ik ga de secret even oppakken.
Hier wil je heen gewoon. Dat is de truckweg, maar ik niet zien. Jongen, niet veel. Aha. Aha. Jezus. Andere kant is ook zo'n woord. Aha. Aha. Ik kan nou afkijken. Is het dan? The fuck? Oh. Hallo. Laat daar.
de Noorderland. Aha. Mhm. Niks los. Aha. Hm. Aha. Steekverlening. No.
Fuck man, ik ben ganz truc. Not fucking high. Cool. Let's lose. Jesus. Yep, ga er dus nummer 1. Nou, ik zie veel laat. Werkt het mis weer.
Kijk. Aha. Sorry, vroeg bellen.
dat je meestal deed. Aha.
kutzooi, zo'n fucking fuck. Aha. Fucking eindelijk, man. Aha.